Solution design voor mij is echt van een klantvraag naar een oplossing. Wij als Solution Design Team zijn we op zoek naar oplossingen voor een probleem wat de klant heeft. Ze willen iets maken, ze hebben een bepaald proces en ze hebben daar een bepaalde assembly voor nodig. We proberen vaak rekening te houden met de behoeften van de klant zelf, maar ook met de haalbaarheid van het maken van de assembly bijvoorbeeld. Wij werken met onze klanten aan maatwerk door met ze samen aan tafel te gaan zitten en te kijken van waar zit je in het proces? Wat is de applicatie? Wat is hier het beste toepasbaar in hetgene wat je moet uitvoeren? Om op die manier echt de ultieme oplossing aan te kunnen bieden. Ons doel is eigenlijk altijd het overtreffen van die klantwens. Die zitten bij ons gewoon heel hoog in. Daarnaast doen we aan quality by design. Dus door het ontwerp zo goed mogelijk te maken, de hoogst mogelijke kwaliteit te leveren. Die ze dan in die assembly ook weer terug zullen zien op het moment dat ze hem gaan gebruiken. Ja, het belangrijkste is eigenlijk de tekening. En de tekening, het is niet alleen de tekening, maar er zit ook een tweede pagina met alle specificaties. En die zijn leading voor de klant, maar zijn ook tegelijkertijd leading voor de cleanroom operator. Want het is als het ware een bouwplan en een officieel document, want de klant heeft ervoor getekend. Dus waar hij voor getekend heeft, krijgt hij. Ik ben heel blij dat ik niet een salesrol heb. Dus ik ben echt daar om een klant te helpen met het probleem wat zij hebben en daar een bepaalde oplossing voor te vinden. Wij zorgen ervoor dat die oplossingen praktisch uitvoerbaar zijn in productie door heel nauw samen te werken binnen UltraPure International. Daarbij werkt het Solution Design Team heel strak samen met customer service, kwaliteit, maar ook productie zelf. Eens per week komen wij sowieso bij elkaar om even de nieuwe aanvragen door te spreken die op dat moment geproduceerd moeten worden, zodat alles helemaal scherp staat. Je ziet vanuit de industrie dat er tegenwoordig best wel veel vraag is naar pubsit assemblies. Dus pre-use, post-sterilization, integrity testing. En die assemblies, dat zijn echt hele kerstbomen van assemblies. Dat wordt best wel ingewikkeld. En dan vind ik het heel leuk om daar ervaring in op te doen. En dat ik op een gegeven moment zelfs meer weet dan de klant zelf die filters gebruikt in principe. Waar ik wil, dat is leuk dat ik er al 6,5 jaar werk. En als ik zie waar ik 6,5 jaar geleden begon en waar ik nu sta, maar niet alleen ik, maar heel de organisatie in zijn geheel, dan denk je, jeetje, hoe hebben we het toen kunnen handelen? Tenminste, de workload die we nu hebben, die zouden we destijds nooit aangekund hebben, maar door ontwikkelingen met automatisering en gewoon dingen goed bijhouden in een systeem, dat je altijd de status weet, oh, dat project zit daar, dat project loopt daar, daar moet nu inderdaad eventjes prioriteit aan geven. Ja, en we hebben gewoon, vroeger was de cleanroom een huiskamer en nu hebben we gewoon 2 cleanrooms waarin gewerkt kan worden, geproduceerd kan worden. Dus ja, dat is wel mooi. Waar ik het meest trots op ben in mijn werk is het team waarmee ik mag samenwerken. Sowieso mijn eigen Solution Design Team. Het is heel erg knap hoe dat ze van zeer ingewikkelde, complexe problemen toch altijd een elegante oplossing weten te vinden. Maar ook in de bredere zin. Dus echt iedereen bij UltraPure International, maar ook de partners waarmee we samenwerken en een team vormen.